Het wie de laatste weken net te missen. De campagne Bereikbaar in Noordoost-Friesland. Tjisse Veenbaas waard Freed bekend maken als winnaar van een elektrische fiets. Dan kan ik niks anders doen als jou van harte feliciteren met de prijs van de campagne bereikbaar.nl. Want jou hebt gestemd. De campagne is door de gemeenten in het leven roepen met een duidelijk doel. Wij willen de mensen in de regio meer bewust maken dat er meer vervoersmogelijkheden binnen om naar je werk te reizen of privé ergens in te gaan. En dat willen we hiermee kenbaar maken. Dat weten heel veel mensen nog niet. Inwoners kunnen stemmen op haar favoriete vervoersmiddel. Stip op nummer 1 staat de fiets. De campagne gaat de komende tijd nog verder. Ja, de volgende fase, we gaan nu al, zoals wij het nemen, modaliteiten, fiets, auto en de bus bijna kwam gebracht. Maar uiteindelijk wil je er net dat mensen meer vervoersmiddelen achter kwam broeken gaan. Dus eerst een stukje met de auto naar het station, waar we nu binnen in Boetenpost. Of met de fietsje heen en dan met de trein ergens oors heen. Dat is wel, wij in de toekomst wat meer heen gaan. Ik, omdat het parkeren in de stad ingewikkelder wordt, is dat ik een mogelijkheid. En de mensen in deze regio die worden ook al wat ouder. Dus we moeten wat voorkomen dat de mensen net meer zo 4 voet komen kennen, toch nog naar de stad, naar een theater, schouwburg of wat oors gaan doen in de stad.